Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een lancering van een AI-platform. Het lokale datacenter BlueNap Americas heeft een platform gelanceerd voor Artificial Intelligence, ook wel bekend als AI. Het platform maakt gebruik van Graphic Processing Units, ofwel GPU's, en biedt bedrijven, overheden en onderwijsinstellingen toegang tot AI-technologie. Dat werd gisteren tijdens een persconferentie van de overheid toegelicht. Het platform is de eerste in zijn soort in de Caribische regio en minister Cooper is trots op Curaçao en hij zegt ook dat dit de digitale autonomie van het land verder versterkt. Ook belangrijk, het lokale tarief is $3 per uur, terwijl je voor hetzelfde $5 tot $6 in Amerika betaalt. Dus het is goed voor Curaçao en voor de economie, aldus de minister. Toename gevallen van ransomware in de Caribiën. De Caribische landen van het Koninkrijk hebben te maken met verschillende gevallen van hacking. We weten natuurlijk het geval bij de Belastingdienst. Ook was er een virus bij het gemeenschappelijk hof. En is de officiële mailsysteem van het parlement van Aruba gehackt. Dat zijn allemaal incidenten die er volgens in ieder geval het bureau telecommunicatie en post op Sint Maarten moet toe leiden dat bedrijven en overheidsinstellingen veel voorzichtiger zijn. Ze hebben een dringende waarschuwing gegeven aan bedrijven en organisaties in het hele land en in de andere landen van het Koninkrijk, Caribische landen van het Koninkrijk, om extra waakzaam te zijn vanwege een sterke toename van ransomware-aanvallen in de hele Caribische regio. En ransomware is een vorm van schadelijke software die gebruikers de toegang tot hun systemen of data blokkeert totdat er losgeld is betaald. En ik zei het al, het parlement van Aruba heeft heel veel mensen gewaarschuwd omdat er verdachte e-mails worden verstuurd. De mensen die dat krijgen moeten dat zeker niet openen, aldus het parlement. De politie houdt 2 verdachten op terrein aan. Dat heeft de Curaçaose politie gisteren bekendgemaakt. In de ochtend was er een melding binnengekomen van 2 mannen die zich verdacht ophielden bij de Dr. Maalweg. Agenten kwamen ter plaatse, maar toen waren ze al weg. Ze hoorden dat de mannen op een scooter waren vertrokken. Die werden uiteindelijk aangehouden op de Neptunusweg. De scooter bleek gestolen en ze hadden spullen bij zich die ze wilden verkopen als koper die ook gestolen waren. Beloning van 5000 gulden uitgeloofd, dat heeft de politie gisteren bekendgemaakt. Michelangelo Koster, bijgenaamd Pollo, die wordt gezocht voor de moord op 5 juni van dit jaar in Cerro Papaya op Shadowstone Melfor Benito, 19 jaar, toen hij het leven liet. En Pollo wordt daarvan verdacht. De politie doet een oproep aan iedereen die mogelijk informatie heeft over de verblijfplaats van Michelangelo Koster om dat te melden. De informatie die leidt tot de aanhouding, daarvoor is 5000 gulden uitgeloofd. Opsluiten illegalen niet correct. En dat is een hele principiële uitspraak en belangrijke uitspraak. Het gemeenschappelijk hof van justitie heeft bepaald dat het enkele feit dat iemand Curaçao illegaal is binnengekomen geen geldige reden is om die persoon in vreemdelingenbewaring te stellen. Daar heeft eerder het gerecht in eerste aanleg bepaald en nu heeft dus ook het gemeenschappelijk hof gezegd. Volgens de minister van Justitie is dat wel mogelijk, dat als mensen bijvoorbeeld met een bootje hier aankomen, ze daardoor opgesloten worden. De zaak gaat over 2 Venezolanen die op 27 december 2023 Curaçao binnenkwamen en direct in bewaring werden gesteld. Volgens de rechter is alleen het feit dat ze illegaal zijn geen reden om ze op te sluiten. De minister heeft nog niet gereageerd op deze uitspraak. Meer voorzieningen voor mensen met een beperking. Minister Javier Silvania van Gezondheid, Milieu en Natuur wil een versnelling aanbrengen in de bouw van meer woonvoorzieningen voor mensen met een verstandelijke beperking. Dat is nodig omdat er bij de SGR-groep lange wachtlijsten zijn, waardoor een grote groep verstandelijk gehandicapten op dit moment niet opgevangen kan worden, zo stelt de minister. Inmiddels is de bouw van Cas Americo Todé gestart en die zou in juni 2026 moeten worden opgeleverd. En ook heeft de SVB zich gecommitteerd tot een gedeeltelijke financiering van nieuwe woonvoorzieningen Kaya Aron. Er wordt aan gewerkt en er moet een inhaalslag worden gemaakt, aldus de minister.
Dan zaak Mike de Missa, pas op 5 augustus. We hadden het er net over, gemeenschappelijk hof van Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Bonaire, Saba en Sint Eustatius. Heeft te maken gehad met een virus. Daardoor zijn sommige zaken uitgesteld, waaronder de zaak die Mike de Missa, statenlid op Aruba, had aangespannen tegen het Openbaar Ministerie. De zaak wordt nu behandeld op 5 augustus om 2 uur. En het is een belangrijke zaak omdat volgens de Missa, als hij deze zaak wint en ook duidelijk maakt dat hij geen verdachte is, hij minister kan worden in het kabinet van AVP en Futuro onder leiding van Mike Eeman. Wat hem betreft, dus zo snel mogelijk wil hij zich verdedigen bij de rechtbank. Dat houden we voor u in de gaten. We gaan nu even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Er is aandacht voor sargassum op de Caribische eilanden. Die worden namelijk deze zomer overspoeld door een ongekende hoeveelheid. Dat aanspoelt vanuit de Atlantische Oceaan. Stranden op Sint Maarten, Bonaire, Curaçao en andere eilanden veranderen hierdoor in onbruikbare algenvelden. Met grote gevolgen voor toerisme, gezondheid en natuur. Dat schrijft journalist Robert Slacht in NRC in Nederland. Volgens de University of South Florida spoelt er dit jaar naar schatting 38 miljoen ton sargassum aan in de regio. En dat is bijna een verdubbeling van het vorige recordjaar 2023. Het probleem is breder dan toerisme, want in de Dominicaanse Republiek moest volgens de journalist Slacht in 2023 een elektriciteitscentrale worden stilgelegd nadat een pijpleiding verstopt raakte door sargassum. Ook op andere landen, dus niet de Caribische eilanden van het Koninkrijk, maar ook op andere landen in de Cariben zijn er veel problemen. Zo sloten op Santa Lucia en Martinique scholen vanwege de stank. Bonaire nog zeker 2 weken zonder volledig bestuurscollege. Zoals we weten, afgelopen zaterdag trokken 2 vakgedeputeerden zich terug uit het bestuurscollege, waardoor alleen nog maar gedeputeerde Clark Abraham overbleef. Dat leidde ertoe dat de gezaghebber John Soliana nu het bestuur van het bestuurscollege heeft overgenomen. Maar hij heeft een oproep gedaan aan de partijen die de coalitie vormen om zo snel mogelijk nieuwe gedeputeerden te benoemen. Gisteren werd bekend dat dat niet eerder zal gebeuren dan 14 augustus. Pas over 2 weken komt de eilandraad namelijk weer bijeen. Dan kan er overeenstemming komen voor het benoemen van 2 nieuwe gedeputeerden. Tot die tijd heeft Bonaire dus geen volledig bestuurscollege. En de vakgedeputeerden die afgelopen zaterdag vertrokken zijn Nina Den Heijer en Angelica Cecilia. En dan is het carnaval op Saba. Dat is eigenlijk al een paar dagen aan de gang. En aan komend weekend is het zeg maar het einde van dit festiviteiten. Maar het ziet er gezellig uit. Het begon maandag 28 juli en het duurt tot zondag 3 augustus met de Last Lap Parade en de Burning of King Momo. Maar het grote feest begint aanstaande zaterdag 2 augustus met de Grand Parade. En er zijn heel veel verschillende artiesten uitgenodigd om dat op te leuken.
En er zijn ook allemaal waarschuwingen op Saba aan mensen om niet te veel te drinken en dan in de auto te stappen. Er zal worden gecontroleerd, ook met speciale meetapparatuur die de adem meet. Dus geniet ervan, maar wees voorzichtig. En dan gaan we naar internationaal nieuws. Want tijdens het installeren van een gaspijpleiding in de Peruaanse hoofdstad Lima heeft een groep arbeiders een meer dan 1000 jaar oude mummie gevonden. Dat gebeurde onder de straat in het noorden van Lima. Ze vonden daar een graftombe van de Changay-beschaving. En die leefde tussen de 11e en de 15e eeuw in de regio van Lima. Er werden de resten van een man gevonden die gewikkeld was in lijkwaden naast aardewerk. Het is niet opmerkelijk. In Peru worden bij graafwerkzaamheden steeds archeologen betrokken om te zorgen dat er niet iets weggaat of tijdens de werkzaamheden kapot gaat. Dus dat gebeurt vaker en er zijn ook veel oude beschavingen in Peru. Maar deze vondst was wel uniek omdat het nog heel erg gaaf was. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik ben er maandag weer. Ik wens u een prettig weekend. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.